Designmuseum is een gangmaker in duurzaamheid, denk ik. Niet alleen via het tentoonstellingsbeleid, waar we toch al jaren inzetten op een klimaatvraagstuk, op duurzaamheid en het positieve verhaal wat designers daar dan mee doen. En het uitzicht natuurlijk het meest van al in het nieuwe gebouw dat we aan het ontwerpen zijn voor Ding, waarvan dat de werken nu in mei starten. Zo hebben we bijvoorbeeld een circulaire gevelsteen ontwikkeld, de Ghent Waste Brick. En die bestaat voor 65% uit afvalstromen uit het Gentse. Het zijn afvalstromen die komen uit Gentse bouwputten, op niet verder dan 8 kilometer van ons museum, en uit containerparken. Dus je ziet daar de restjes beton, zie je daarin, restjes glas. Dat is een heel, heel mooie reflectie. Ja. Het is een prachtige witte steen geworden, maar het bijzondere eraan is dat die steen niet gebakken wordt, maar dat die uitgehard wordt. Het is een geperste steen, omdat we daar natuurlijk geen fossiele brandstoffen voor nodig hebben om die steen te gaan bakken, hè? Want we hebben wel 100.000 stenen nodig. Dus hij wordt uitgehard door het CO2 die je uit de lucht neemt. Dus zelfs als de gevel al zal gemetst zijn, zal die steen nog CO2 uit de lucht nemen en verder carbonateren. We zijn hier eigenlijk in wat vroeger de boomgaard van Felix de Poek was, waar dat dan in de jaren 90 een modern museum gebouwd is om zijn collectie te tonen. We zijn een klein museum met maar een staf van 5 mensen en Resilient Storage is eigenlijk een onderzoeksproject van het KIK samen met de KU Leuven, ondersteund door de Vlaamse overheid, door FARO, door ICOM, door La Fédération Wallon-Bruxelles, om een methode te ontwikkelen die kleinschalige musea als het onze kunnen gebruiken om te kijken op welke manier ze energie kunnen besparen zonder hun collectie in gevaar te brengen. Het museum is gebouwd in 1995. Toen zijn de ventilatoren geplaatst en eigenlijk zijn die behoorlijk overgedimensioneerd. De hoeveelheid kubieke meter lucht die zij opwarmen zijn eigenlijk tot 5 keer te veel voor ons museum. En dat heeft dan toch vrij snel geresulteerd in een besparing van 10-20% op ons gas- en elektriciteitsverbruik. Tot 2020 was eigenlijk de museumtuin, dus de Franse siertuin, met vooral buxusplanten. Heel veel verharding en eigenlijk weinig biodiversiteit. Maar in 2020, ik weet niet of je het nog weet, de buxusmot kwam in Vlaanderen. Dus eigenlijk 3/4 van die tuin, van die buxusplanten, waren eigenlijk aan het kapot gaan. En eigenlijk konden we daar niet veel aan doen. En dan hebben we eigenlijk besloten om over te schakelen naar een historische en een ecologische groententuin. Waarom? Omdat het er vroeger ook altijd geweest is hier. Ja, die begijnen hadden geen siertuin, die moesten groententuin hebben, want ze moesten groenten hebben, ze moesten eten hebben natuurlijk. En dan ben ik beginnen zoeken in oude rekeningen van het conventshuis. En daar kon je eigenlijk perfect in zien welk zaad dat de begijnen bestelden. Dus we konden eigenlijk zo een heel reconstructie maken van welke planten, struiken en bomen er eigenlijk in die tuin stonden. Veel van die kennis is er al. Hè. Het is een kwestie van die kennis vanuit het verleden terug te gaan heractiveren. Er zijn oneindig veel materialen die kunnen onderzocht worden. Bijvoorbeeld hennep, vlas, dat kennen we allemaal. Er wordt gewerkt met maïs, er wordt gewerkt met biergist, er wordt gewerkt met eierschalen. En ik denk dat dit is een call to action. Hè. Ik denk echt dat die toekomst alleen maar circulair en duurzaam kan zijn. En dat wij als designsector en de cultuursector en de erfgoedsector bij uitbreiding het vermogen hebben om die toekomst te gaan verbeelden. Het gaat niet meer over doemdenken, maar het gaat over doendenken. En dat is echt wel het is aan de cultuursector om dat te doen.